deed u op 25 november 1975? Boy, zat thuis die avond, het was een spannende tijd geweest, dus dan leef je mee met alle joegoes. En toen ging het plotseling weer goed, oké, we waren allemaal blij. En die avond, gaan we naar het stadion? Nee, het gaat te druk worden. Zijn we thuis, bij mijn vader thuis, met mijn vriendin, nu vrouw. En we keken naar de zwart-wit televisie, STTS kanaal 8. Ja, hoe die vlag naar beneden ging en die andere vlag de lucht in ging. Nou, dan voel je wel even toch wel Een trotsgevoel. ja, brok in je keel en andere plekken. En toen hebben ze ook die vlag gemaakt, gewoon dat men als een vlag ging staan? Of was dat later. Het was veel alleen de later, vlag oké. opvouwen en volkslied, weet ik veel. En die brassas die werden gegeven op dat erepodium, waarbij eentje nog heeft getrapt op de tenen van Beatrix aanwezig. Ja, brassas en bosjes. Maar deed jij op die dag? Ik was nog niet eens in de planning. Oh, Ja. je nog bij de eten? Nee, ik ben van 84. En mijn ouders kenden in 75 elkaar volgens mij nog niet eens. Dus ik heb alles wat ik heb meegekregen, is wat me verteld is, wat ik heb gelezen, wat ik heb gezien. Dus ik vraag me heel erg af, want u bent best wel een icoon. Wat was het gevoel bij die witte vlag met die 5 sterren? Hoe zag men dat ook als een nationale vlag? Ik heb het nooit een mooie vlag gevonden, helaas. Ik vond dat, vooral als je een beetje bewust wordt van, je bent één land, ik vond dat verdelen in kleurtjes en met een band bij elkaar, je bent één ding. Dus toen die nieuwe vlag kwam, dat is volgens mij nog steeds hoor, het beste ding van de onafhankelijkheid voor mij. Die vlag? Die vlag. Oké. Dat was die boy. Wat daarna en zo, dat zeg ik liever niet, maar die vlag nog steeds, dat namitori. Weet je? This is another Supreme production. Supreme TV. To entertain, to inform, to inspire.